Breda Nu. Je weet het meteen. Bij Belcombe Beach was het evenement The Beat. Met muziek uit de jaren 50, 60 en 70. Dames, hoe is jullie dag hier tot nu toe op Belcombe Beach? Ja, superleuk hè? Ja, eigenlijk geslaagd tot nu toe. Ja, leuke muziek, leuke mensen, lekkere tosties. Niet vandaag, want het is... Loopt u met ons mee? We lopen met ze mee. We lopen met ze mee. Gekkenhuis. Compleet gekkenhuis. Hoe de sfeer? Wat zeg je? Hoe is de sfeer? Hier, Belcombe Beach. De sfeer. Kijk, dat is een goede sfeer. Weet je wat het is? Wat is het? Het is koud. Oh, waarom is het zo koud dan? Nou, omdat het lekker is. Maar het is wel... Waar gaan we heen? Geen idee. Mensen zijn hier allemaal een beetje van de wap af. Maar, oké. Ik zie die ijskommand nergens staan, dus we kunnen gewoon dit nu doen. Oh. Doe dit thuis niet na, dames en heren. Bent u zelf niet de ijskommand? Weet u dat zeker? Nou, ik heb deze pet gestolen net. Oh. Kijk, dit is een passie. Lukt. Hmm. Ja, volgens mij lust de cameraman ook wel wat. Dat smaakt wel goed. Dat wou ik zeggen. Heeft u de andere kant al gezien door deze ijskoekkar? Nee, ook een cameraman. Moet je natuurlijk ook wel ijs hebben. Nou, en dit was ook de minste soort. Nu komen er pas lekkere soorten. Nu komen we pas bij de lekkere. En dit was eigenlijk al lekker. Hoe de sfeer? Ja, fantastisch. Wel. Ja, jullie komen hier ook vaker op Belcombe Beach? Dat was de eerste keer voor mij. Ja. Valt de eerste keer? Heel goed. Ja, alleen een beetje jammer van het weer, maar ja. Maakt de pret niet drukken eigenlijk, hè? Nee, dat maakt de pret niet drukken. Ja, vindt u de fan van de muziek ook onder andere? Ja, ik vind het geweldig. Ik sta hier altijd mee te zingen. Geweldig. Een goede sfeer. Alleen ja, het regent nou een beetje, maar dat maakt niet uit. Het is lekker goede temperatuur, dus whatever. Het gaat allemaal goed. Ik heb geen idee. Het regent. Maar ik vind wel dat lekker ijs is. Maar je moet ze misschien een beetje verkopen. Een beetje gaan roepen van vers ijs. Appetee. Bellen. Dat wou ik zeggen. Hoe kijkt u er nou terug zo deze dag op Belcombe Beach? Ja, superleuk. Het is heel vrijblijvend en er zijn veel bekenden, dat is leuk. Dus, er spelen leuke bandjes en het geeft het Breda gevoel een beetje. Het is gewoon gezellig. Ja, ja. Dus als het volgend jaar weer is, dan bent u er gewoon weer bij? Nou, als het morgen weer is, ben ik er weer bij. Morgen wel. Ja. Breda Nu. Je weet het meteen.